Hier ben ik nog weer even, anders denken jullie hij is er niet. Ik ben er nog steeds. Verschrikkelijk. Het is aangenomen. Ik weet zeker dat mijn moeder nu zou zeggen, het enige wat op zijn plaats is, is revolutie. Want het is niet alleen maar die pensioenwet. Het is de sleepwet. Het is de donorwet. Het is het referendum wat is afgekocht. Het is het feit, mijn moeder had zich verschrikkelijk geërgerd aan het feit dat er zoveel mensen en kinderen de dupe zijn van die smerige ambtenaren die alles onder de hoed hebben gehouden. Ik ga maar slapen. Voordat ik daadwerkelijk dingen ga zeggen waarvan ik vind wat er moet gebeuren. Nederland, het beste jongetje van de klas. Nederland, een oorloghitser. Realiseren jullie je dat wel, mensen? Jullie zijn verantwoordelijk voor de oorlog in Oekraïne. Jullie zijn verantwoordelijk voor alle slachtingen die er op de planeet plaatsvinden. Jullie. Knoop dat maar in je oren. Thuiszitters. Comedianten met grote bekken. Die mensen die naar buiten gaan verguizen. Te schandalig voor woorden. En daarna komt er natuurlijk weer zo'n vieze neren. Die komt dan weer met praatjes over, kijk, die Stouter doet dit. En die Max doet dat. En die Bas doet dit. En dan heel veel andere mensen. En waarom? Omdat ze zich gesteund voelen door criminelen. Criminelen in Den Haag. En daar sluit ik mee af. Stelletje vieze, gore, stinkende criminelen in Nederland. In de Eerste en in de Tweede Kamer. Walgelijk, ik kots jullie uit. Ik hoop dat het universum donderslagen, bliksemflitsen, ellende over jullie allemaal neer laat dalen. Maar ik hoop echt dat het universum, dat God in gaat grijpen. Want dit mag helemaal niet. Dit druist tegen de totale menselijkheid in. Stelletje varkens. En het is een belediging voor een varken. Want weet je dat een varken qua DNA en qua compositie heel dicht bij mensen staat? Schandalig. Hoe durven ze? Hoe hebben ze dit aangedurfd op de valreep van een nieuwe Eerste Kamer? Het gaaiers. En ik kan dit allemaal zeggen, omdat ik een oprecht mens ben. Maar laat die zwervers, die foute lieden van de Eerste Kamer, maar eens een keer in beeld komen. En de foute lieden van de Tweede Kamer. Want ze verschuilen zich altijd overal. Vuile huichelaars. Inclusief de bruinhemden van de SP. Vuile, vieze, gore, stink nep-christenen van het CDA. Vuile, vieze, gore, stink nes-christenen van het CU. Vuile, vieze, gore, stink nep-christenen van de SGP. Judassen zijn jullie. Judassen.